hebben het eindelijk geschaft. Maandagochtend 7 uur, Kesnig ontwaakt. Al eeuwenlang trekt het trommelkorps van schutterij Sint-Martinus op de ochtend na het OLS door het dorp. Om eigenlijk de leden wakker te maken en ze attent op te maken dat er mis is. En het is ook een drukke maandag voor priester Jacqueline. Want als de schutters van Sint-Martinus de kerk verlaten, komen de Breidelzonen al een optocht het dorp binnen voor hun Eucharistieviering. Dat is dus een traditie dat de kermis maandag voor allebei de schutterijen een mis is. En dan worden de overleden leden herdacht. Sinds 1881 kent Kesnig 2 schutterijen nadat het tot een breuk was gekomen binnen schutterij Sint-Martinus. Samen tellen ze ruim 230 leden en velen zijn al jaren lid. 53 jaar. Bijna 35 jaar. 46 jaar. 50 jaar. 18 jaar. Ongeveer 48 jaar. Bij de schutterij zijn is vaak een familietraditie. Van huis en uit, dus het is familiaal gebeuren dus. En van kinds af in feite bij het trommelkorps. Vroeger was het niet veel, hè. Dat was de fanfare, de schutterij en de voetbal. Hè. En ja, pa bij ons was altijd een hevige breidel. En die pakten ons als kind mee. Hè. We moesten trommelaars hebben. Al is het aantal leden de laatste jaren fors achteruit gelopen, weet ook chef. De jeugd komt er niet meer bij, hè. Die hebben andere dingen aan haar hoofd. Ja. Het trommelen en zo doen ze, maar dan krijgen ze kennis en dan is het gedaan. Hè. Dan moeten we zelf beginnen te trommelen, hè, ook. Maar de schutterijen maken er een erezaak van om de oude tradities in ere te houden. Zoals het putvegen op Kermismaandag bij schutterij Sint-Martinus. Heeft het boeren. Het putvegen stamt uit de 8e eeuw. In de tijd dat Willy Broders hier als zendeling de mensen kerstende. En dat had tot gevolg dat hier in de doopvijver, die wat hier achter ons ligt, de mensen eigenlijk gedoopt werden. Maar de grootste traditie is het samen verbroederen tussen pot en pint. Dat er alleen maar bier gedronken wordt, is een misvatting. Wie de schutterij van binnenuit kent, weet waar het echt om draait. De vriendschap. Leert die vrienden kennen van vroeger. Hè. En dat blijft, hè. Dat is kameraadschap. Hè. Altijd samen weg en samen thuis. Tussen de mensen zijn en dan gooi je pot drinken. Hè. Oh, joh. Ja. Paard te veel hoor, maar dat maakt niet veel uit. En we hebben een bob, dus daar brengen ze altijd even. Dan koken ze op, zongen ogen op.